De pin-up kalenders binnen van nou uit de keep. En de meeste pin-ups sjoggen het resultaat goed voor het eerst bij het signeren in de hal van de NHL. Heb je hem al jadders, jongen? Nee, hebben we nog nooit jij de zien. En wat vind je ervan? Ja, ik vind het wel mooi. Ja? Net teun en toch wat chic misschien? Of... Nee, ik vind het wel leuk. Het is ik de bedoeling dat het zij worden. Welke bestool? Ik ben februari. En tevreden? Ja. Het kan altijd wel iets beter, maar Wat kun je er beter je dan? bent altijd kritisch op je eigen foto's. Ja, hè? Ja. Mag ik zien? De kalenders vliegen al gauw de deur uit. Toch krijgen gewoon studenten intussen twijfels bij haar deelname. Lijkt wel anders, of niet? Ja, uitstraling, zeg maar zeggen. Nee, die lijkt gewoon heel anders. Je hebt een heel ander beeld van jezelf. Als je dat dan terugziet, denk je wow. Ja, wat denk je daar? Wow en... Ja, nou ja, ik weet niet. Ik weet niet of ik er wel zo blij mee ben. Het haar werd gedaan en de kleding. Waar komt die te hangen? Nou, geen idee. Oh, dat was even stilhouden. Nou, mijn camera ga ik in plek, dus dat geldt. Naast een kalender van leefhavers van vrouwelijke pin-ups is er ook een mannenkalender maken. Daar staan net alleen nog studenten, maar ook maaiwerkers van de NHL op. Dit gezicht herken ik, hoe kan dat? Oh, ik kan best, jongen. Zeg ik dat je krijgt net achter de balie dan? Ja, klopt. Dus joh, dat ik mooi. Nu een driedelig pak. Ja. En straks op een foto staat heel anders erop. Hè? Dus Jongen, ik wel mooi, maar wat ik dit van voor het goede doel moet je altijd iets voor ogen hebben. Toch wordt de meeste omzet van de vrouwelijkskalender verwachten. Zie je het voor het eerst? Ja, Oh, vies ervan? ja, ik vind het leuk. Ja, echt mooi geworden. Ja? Ja. In totaal we trekken op €20.000 van Serious Request.